Heel veel chauffeurs zien de vrachtwagens in Amerika als de mooiste ter wereld. Geen land waar trucks en truckers zo tot de verbeelding spreken als in de USA. Eigenlijk is het hele snelwegennet één grote truckshow. In Amerika gelden andere regels voor de lengte van trucks. De lengte van de trekker wordt namelijk niet meegerekend. Daarom is het niet zo verwonderlijk dat je er veel joekels van auto's ziet rijden. Het zijn vaak echte wegkastelen met ruime slaapcabines en voorzien van alle comfort. Dat moet ook wel, want de Amerikaanse chauffeur is vaak weken onderweg. In de Verenigde Staten is alles wat rijdt ingedeeld in klassen. De motoren in klasse 1, de zwaarste vrachtwagens in klasse 8. In de States rijden er ongeveer 1,5 miljoen trekkeropleggers in die hoogste klasse. Het is bekend dat de Amerikanen van show houden en dat zie je dan ook aan hun vrachtwagens. Ze besteden veel aandacht aan het uiterlijk en houden de truck opvallend schoon. Ruim 40% van de lange afstandtrucks rijdt in dienst van een fleet owner. Dat is iemand die 5 of meer auto's op de weg heeft staan. Maar nog veel meer trekkers, zo'n 52%, is eigendom van een chauffeur zelf. Ze rijden met steeds een wisselende aanhanger. Maar 7,6% van de eigen rijders bezit een complete trekker met aanhanger. Ze werken veelal op contractbasis voor 1 of 2 opdrachtgevers. Mad Max is zo'n owner-operator. Zijn bijnaam Mad heeft hij te danken aan een ruig verleden. Als lid van de Hells Angels maakte hij toen de wegen onveilig op zijn Harley Davidson. Nu doet hij het met zijn truck rustig aan, is zelfs getrouwd en gedraagt zich als een brave huisvader. Direct na het instappen zet hij de bak aan en zoekt contact met collega's om zo te horen hoe de situatie op de wegen is. Natuurlijk is informatie over de aanwezigheid van de verkeerspolitie, de Highway Patrol, ook van harte welkom. Mad Max heeft de nacht doorgebracht in een motel in een buitenwijk van Los Angeles en heeft een vrachtje naar Chicago. Hij rijdt met een Peterbilt trekker, model 377 uit 1990... en hij heeft zich behoorlijk in de schulden moeten steken om eigen rijder te kunnen zijn. Max rijdt in charter voor Safeways en vervoert volgens een 5-jarig contract hoofdzakelijk bevroren vlees. Groot, groter, grootst. Het is indrukwekkend hoeveel fraaie vrachtauto's er dagelijks op de snelwegen te zien zijn in de States. Ook de omgeving waarin ze rijden is prachtig. Van veel chauffeurs krijgen we te horen dat ze gewoon niet genoeg kunnen krijgen van de schitterende landschappen onderweg. Het lijkt of ze elke dag op vakantie zijn in eigen land. Maar de concurrentie is bikkelhard. De Interstate 40 is een van de drukste routes van west naar oost. Vooral in staten als Arizona met zijn grootste uitgestrektheid en lange rechte stukken highway komt de wijsheid van Amerika goed tot zijn recht. Hier in de woestijn loopt de temperatuur geregeld op tot een slordige 40 tot 45 graden boven nul. Airconditioning is dan ook een must aan boord. Veel highways hebben een oorsprong in de routes die de pioniers vele jaren geleden volgden. Een van die tracks werd later de roemruchte Route 66, die in 1926 als eerste oost-west-verbinding van Californië naar Chicago werd aangelegd. Deze veelbezongen Route 66 werd intensief door het vrachtverkeer gebruikt. Zo intensief dat maar liefst 70% van alle verkeersongelukken in de USA daar plaatsvond. Inmiddels is de weg nagenoeg buiten gebruik. De restanten zijn monumenten van de Amerikaanse truckersgeschiedenis. Het is een geschiedenis die te vergelijken is met de Gold Rush. Was het goud op, dan vertrokken de goudzoekers naar elders met achterlating van hun schamele bezittingen. Zo ging het ook met de 66. Er werd hier veel geld verdiend aan het verkeer dat langs trok, maar sinds de opening van de vrijwel parallel gelegen nieuwe Interstate 40 in 1984 is het hier doodstil. De verlaten dorpen en achtergelaten autovrakken langs de Route 66 maken een vervallen indruk. Alleen gesloten tankstations en oude, bijna lege motels getuigen nog van de vroegere gloriedagen. Toch is er hier nog een truckstop, al is het een kleintje. En omdat het dorp en de truckstop niet pal aan de Interstate 40 liggen, ziet het immense parkeerterrein er nogal verlaten uit.
Martin in New Mexico is alleen nog maar een autokerkhof en een gesloten tankstation over. Achter het tankstation woont een man die zichzelf heeft uitgeroepen tot de beschermer van de Route 66. Bob O'Dette wil delen van de 66 in zijn oude glorie herstellen en hij is niet de enige. That's you on that picture there in the book. Yeah, that's in Michael Wallace's Mother Road book. I put this old six-gun I got, old Western six-shooter. I put that on and I took that picture and put it in there. What is your age? 66, same as the highway. A lot of Dutch people are coming here to have a look at the route. French, Dutch, everybody's. You got a big scrapyard where all the trucks were. Do you often sell stuff or? Yeah, I sell stuff. I'm gonna sell the whole place pretty soon, I think. And then you move out too? Yeah, I go to Mexico or somewhere. Find a woman or baby? No, no. Want some gas for 9 cents? Come on, come over here, we'll fill you up. Thank you. Tja, bestonden die prijzen nu nog maar. Het zou voor velen een uitkomst zijn, want ook de Amerikaanse chauffeur moet de eindjes aan elkaar knopen. Deze pechvogel heeft zijn motor in de soep gedraaid. En omdat een wekenlange reparatie in een garage te duur voor hem is, moet hij wel zelf sleutelen. I live in Missouri. Missouri. About 1,300 miles from here. Ran out of water, engine seized up. Seized up? The piston seized the liners. Yeah. So you had a sort of complete overhaul done? Yeah, it's a complete frame overhaul. I started on it Tuesday about 3 o'clock in the afternoon. It's been 2.5 days. 2.5 days? Yeah. You couldn't take it to a garage? Cost me about $6,000 probably. This cost me about, I got $1,900 in the parts. And then I'll lose a week time I come down here and then, you know, my downtime with it. And it'd take a week in the garage. I went to college for a year and a half. But my dad had trucks when I was young, and I've been around them ever since I was about 5 years old. And so I've kind of learned from him mostly. Enkele mijlen verderop, in Barstow, ligt de Rip Griffin's Truckstop. Het is een van de vele pleisterplaatsen voor chauffeurs. Op deze truckstop is het, zoals bij vele grote truckstops die direct aan een afslag liggen, altijd druk. Vrachtwagens uit alle windstreken rollen af en aan, van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. Het is een plek bij uitstek om uren te genieten van al het fraais dat zich op de Amerikaanse wegen voortbeweegt. Terwijl de talloze neonreclames als bakens langs de I-40 oplichten, raast het vrachtverkeer door de nacht in. Net zo beroemd als de Peterbilt en Freightliner is het begrip Santa Fe. Het is een van de oudste en bekendste spoorlijnen in Amerika. De imposante locomotieven met achter zich lange linten wagons rijden vaak naast de highways op met het vrachtverkeer. Het vracht- en railverkeer zijn grote concurrenten. Toch is er een vrij strakke scheiding. Ladingen van minder dan 30 ton gaan gewoonlijk per as over de weg. Vrachten van meer dan 30 ton per spoor. En dat is dan 10% van het totale aanbod.
In Amerika wordt over het algemeen rustiger gereden dan in Europa. Vooral bij kruisingen gaat het er gedisciplineerder aan toe. Iedereen stopt, maar wie het eerst bij de kruising aankomt, steekt ook als eerste over. Veel van de truckstops bestonden al voor de aanleg van de Route 66. Twin Arrows bijvoorbeeld is een voormalige handelspost ontstaan in de periode dat er een min of meer geregelde ruilhandel ontstond tussen blanken en indianen. Nu is het een kleine truckstop met een vaste klantenkring. Het is bloedheet buiten, maar binnen loeit de airconditioning op volle toeren en is het aangenaam toeven. We vinden er een van de chauffeurs bereid iets over zijn werk te vertellen. What did you do before you was a truck driver? A farmer. And now, no more? You still have some cattle? Yeah, we got some cattle around, and my son, he's in the cattle business, and he just graduated from high school, and he's presently in the cattle industry. And what are you hauling? I have a load of Bing cherries on now, coming out of Fresno, California, going to Pittsburgh, Pennsylvania. The work, there seems to be plenty of work right now, but the rates aren't what they should be for our expenses. I guess I'm at the stage in life that I guess I'll have to continue. There's nothing else I can do. You know, I've only did two things in my life. It's farm and drive a truck. What kind of truck do you drive? 1988 W900 Kenworth. And the engine? It's a 4 1/4 Caterpillar. So how long have you behind the wheel now? 22 years. Is it your own truck? Yes, I've been an owner operator since '73. Hij zal nog wel een paar jaartjes blijven doorrijden met zijn prachtige Kenworth. Maar voor deze oldtimers is het doek reeds lang gevallen. Achter Twin Arrows ligt de onvermijdelijke junkyard, het autokerkhof. De eigenaar van Twin Arrows was vroeger zelf ook chauffeur, maar ziekte dwong hem te stoppen. Bij zijn oude tankwagen komen herinneringen van vroeger weer boven. I was a truck driver myself until I got to be 21, and I had to quit because I had a epilepsy problem and stuff like that. It's a 1949 Ford. Well, it's the old truck that I used to go with my dad and stuff in when I was in the early 60s when I was a little kid, just to see what it was like to ride in a truck and stuff like that. I have to associate with truckers and everything else here at this truck stop. I think you should restore this truck. Really, I should. Yeah, that would be a good thing to do. That's what I've been thinking about doing. Maybe that's what I'll have to do here one of these days here quick. Thank you very much for the interview. You're welcome. Als het rustig is op de weg, houdt men zich niet zo heel erg aan de maximumsnelheid. De Highway Patrol let er wel degelijk op, maar gezien de grootte van het wegennet kunnen die ook niet overal tegelijk zijn. En zo komt het dat de chauffeurs je nog wel eens met een gangetje van rond de 120 km per uur of meer voorbij komen zetten. In Amerika rijden veel husband-and-wife teams. Man en vrouw samen op de truck. Beth Rerick is de vrouwelijke helft van zo'n team en je kan aan de stuurkunst van mevrouw merken dat ze al menig mijltje achter de uitlaat heeft liggen. Met groot gemak houdt ze de 430 pk's in bedwang. Tracker
Van buiten oogt zo'n Kenworth behoorlijk groot. Maar met de hele cameraploeg aan boord wordt het toch wel een beetje benauwd in de cabine. Beth rijdt er niet minder safe door. Ze vindt het wel gezellig met al die aandacht. Beth and Rarick. Hi, you're both driving this truck? Man and wife, you're a team? Yes. That's right. Can you tell us something about your work? Because I heard from your husband that you're doing a good job on snow and ice. Oh, yes, yes. We travel the Northwest all the time, so we go through quite a bit of mountain passes in the winter. So we're just used to it. How long have you been together in the truck? 8.5 years. So in love in the truck? Oh, yes. Oh, yeah. This Say is yes. And you're not that old, are you? No, I'm 30 and she's going to be turning 31 tomorrow. And you have kids? No, No kids. we wouldn't do this if we had children. It's a Kenworth. What year is it? 1992. And, ma'am, do you know anything about the engine? Yes, yes. What kind of an engine is it? It's a Detroit. Detroit diesel. Yes, it is. And the horsepower? 60 series. It's a 4 1/4. We haul newspaper inserts out to the newspapers for the Sunday newspaper, and we also haul office furniture for Steelcase office furniture. Out to the Northwest, and then we haul fish right back into Grand Rapids, Michigan. One thing, when the truck rolled up, we saw a Dutch name on the bumper. Can you tell us something about it? Yeah, that's our boss. It's Marvin and Susan Van Kampen. They own the truck and the company, and they're just really nice people to work for. In fact, it's one of the perks with working for this company is the people who own it. They treat you like you're their best friends. They treat you the Dutch way. That's right. Yes. Well, I hope you have a lot of safe, beautiful, lovely years in the truck. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Op weg naar een van de mooiste natuurgebieden van Amerika verandert het woestijnlandschap snel in prachtige rotsformaties. We zijn op weg naar de Grand Canyon, een must voor iedere toerist. De diep uitgesneden kloof is inderdaad de moeite van een bezoek waard. Ze zeggen dat de Giant Truckstop bij Gallup in New Mexico de grootste ter wereld is. Als je er 's avonds laat aankomt, kun je dat wellicht niet direct zien, maar indrukwekkend is het wel. Als grote zeeschepen zoeken de lichtkastelen zich met een slakkengangetje een plekje op het immens grote parkeerterrein. Bij ons is zo'n beetje elk extra lampje verboden. Misschien geldt dat ook voor de Amerikaanse collega's. Maar daar geldt toch vooral dat veel lekker is. Dus hoe meer lampjes op je truck, hoe
hoe opvallender je verschijning. En daar gaat het nou eenmaal om. Er zijn er zelfs die de onderkant van een truck in het licht zetten. Overdag krijg je pas echt de indruk hoe groot deze truckstop is. Terwijl de eerste alweer vroeg deze Giant Truckstop verlaten, maken veel andere chauffeurs er een echte truckstop van. Want Giant is dé plek waar ze elkaar kunnen ontmoeten. In het overdekte winkelcentrum, de shopping mall, kun je boodschappen doen in verschillende winkels. Er is werkelijk van alles te koop. Het lijkt wel V&D in de woestijn. De Amerikaanse chauffeur is gek op alles dat glimt. Dus ook zijn laarzen ontkomen daar niet aan. Ruime badkamers voorzien van alle comfort, wasserettes, bioscoopzalen en recreatieruimten. Het staat allemaal kosteloos ter beschikking van de chauffeurs. The Giant Truckstop is probably the ultimate of truck stops in the United States. It is just kind of a fabulous thing. It's, I guess you'd say maybe the supermarket of truck stops. It's got about everything you can think of here, and if you stop, you can make one stop and pretty well do everything you want to do. I think it's the best in the States. It's the best one. I always make it my business to come through here. Oh, it's great. It's one of the best truck stops in the United States. The best. Je hoort het, ze zijn nogal tevreden. De Giant Truckstop heeft een apart gedeelte voor de beroepschauffeur en in hun deel van het restaurant tref je de meest uiteenlopende stuurlieden aan. De bediening in de restaurants is altijd erg vriendelijk, snel en modern. Het zaken doen gaat dag en nacht door en daarom hangt er bij elke tafel een telefoon. Daarvan wordt veelvuldig en dankbaar gebruik gemaakt. Het eten is er ook prima, als je tenminste van hamburgers en steaks houdt en je niets aantrekt van je figuur. Op het parkeerterrein is plaats voor zo'n 300 vrachtwagens. Personenauto's zijn er niet welkom en dat houdt de bewaking streng in de gaten. Op zo'n gigantisch, zeg maar giant parkeerterrein kun je ook goed zien hoe de verhouding tussen de verschillende truckmerken ligt. De aantallen komen aardig overeen met de verkoopcijfers van het afgelopen jaar. Freightliner is met meer dan 23% koploper. International is met 21,2% een goede tweede. Volvo GM en Ford zitten dicht bij elkaar met ieder ongeveer 12%. Dan volgen Kenworth met 11,5% en Mack met 10,1%. De felbegeerde Peterbilt heeft een aandeel van 9,3%. Hekkensluiter is de wat exotische Western Star met 0,55%. In totaal werden er in 1993 circa 156.000 vrachtwagens verkocht. In Europa waren dat er ongeveer 114.000.
is een bonte verzameling van chroom en glimmers. Geen enkele Peterbilt, Mack of Freightliner is hetzelfde opgebouwd. Komt er ook zaken tegen die in Europa en zeker in Nederland uit den boze zijn. Neem nou het piggyback systeem. Dat houdt in dat een trekker een andere trekker op de schotel heeft, die dan ook weer een trekker op zijn schotel heeft staan. Blokje eronder, kettingje eromheen en rij je maar. Het gaat doorgaans goed, maar als je het zo ziet kun je er nare dingen bij bedenken. Er is een wasstraat speciaal voor de vrachtwagens, waar veelvuldig gebruik van wordt gemaakt. Voor veel rijders is hun auto het visitekaartje van de company en dat moet er perfect uitzien. Zelf kun je overigens rustig gaan winkelen of een bakje doen. Bij Giant geldt service, service en nog een service. Het oliepeil wordt voor je nagekeken en je raampjes piekfijn gewassen. Om aan de grote vraag naar brandstof te kunnen voldoen, heeft Giant een eigen raffinaderij met een directe pijplijn naar het tankstation. Zo is er gegarandeerd altijd voldoende voorraad. Amerika is het land van de onbegrensde mogelijkheden en veel uiterlijk vertoon. Er rijden daar rare vogels rond in even zo rare voertuigen. I own a 13 1990 and 91 model Peterbilts. They run a scheduled LTL service between Edmonton, Alberta in Canada to Houston, Texas down here. They run Tuesdays and Fridays, delivering Fridays and Tuesdays with a total team service. This truck works about 5,000 to 6,000 miles a month for about 6 months out of the year. And the rest of the year it's parked. Al rijdt hij met zijn showtime dan niet zo heel veel kilometers, het is toch een werkende truck. Dus even onder de motorkap kijken. Wat je dan ziet kun je bijna niet geloven. Tot in het kleinste detail is elk onderdeel met telk gespoten en gepoetst. Zelfs de stuurstang is vergroot. En als dit rollende boudoir kon spreken... Well, I've customized the truck from bumper to bumper, as you can see. It's customized bodywork on it, computerized lighting on the back. The interior's customized in cherry wood, rose-colored blur, lots of gold accents. The motor is completely detailed in purple, gold, and silver with braided hosing. The hood's been off. Every part of the truck has been detailed. We took a picture of a Testarossa and tried to build it to as scale as we could get it.
onze maatstaven lijkt de vering van deze Peterbilt meer op een schutzeef als je dat zo ziet gaan. Maar je kunt de auto mooi of lelijk vinden. Cliff is ervan overtuigd dat hij met een prijswinnaar rijdt. Hij is met zijn Peterbilt Showtime onderweg naar de Shell Super Rigs Truck Beauty Contest in Oklahoma. De Super Rigs is een schoonheidswedstrijd voor werkende trucks. Deze mooiste truckverkiezing wordt elk jaar op een andere plaats gehouden. Gewoon bij een truckstop die groot genoeg is. Het is niet de enige modeshow voor rijdende trucks. In Anaheim, bij Los Angeles, waren we op een truckshow die ten behoeve van de gehandicapte kinderen werd gehouden. Ook hier glansden de auto's je tegemoet. Het lijkt wel of in Amerika het vergromen gratis is. Deze tankwagen is gewoon dagelijks op de weg te vinden. De jury had veel bewondering voor de combinatie. Oh, so just yeah, people walking by, they wouldn't normally think of that. They just, they look in here, yeah, where's that coming from? So then you look on here and say... Deze Kenworth ziet er wat eenvoudiger uit, maar is wel degelijk beeldschoon. Zelfs het speciale luchtfilter voor het rijden in de woestijn is vergroomd. Treeplankje, wieldoppen, alles ziet er even verzorgd uit. Zou deze het nog doen? Ja hoor, 1 slag met de slinger en hij loopt. Een beeld van een oldtimertje, deze White uit de jaren 20. En om de show wat op te fleuren, had ook de lokale brandweer haar mooiste oldtimers tentoongesteld. Natuurlijk ontbraken ook de verkopers niet. Zij toonden er het nieuwste van het nieuwste. Zin in een testritje? No problem, sir. We're here with the Bulldog National Tour, and what we do is we're trying to get gentlemen to drive our trucks, just to show what the new Mac is all about. Test drive my new Mac, the #1 truck in America. In Europe, we're coming at you. My truck has a 400 horsepower VMAC diesel, 9-speed transmission, all Mac driveline. Everything is Mac components, and what it is, we're out to show how good the new Mac rides, the power, the torque this thing has, comparing guys to their old the Peterbilts and the Freightliners and the Kenworths. We now have a very competitive truck to compete in the road market. The engines now are getting more sophisticated, as some people would like to think, with the computers, the VMAC control, which is vehicle management and control. It controls your emissions, your fuel usage, things of that nature. This truck is an over-the-road tractor, but it also can be spec'd into a city unit, which this one has the top-of-the-line sleeper on, which is a 60-inch high-rise sleeper. You don't have to have that. You can cut them down to single axles with a day cab with no sleeper on them. For inner city use, you can get them down, real short wheelbases where you can work around on city streets, or like we've got this one set up for long haul from coast to coast. The cab and the sleeper are built on a subframe unit underneath. It's all bolted together as one unit. It has an airbag on each side plus a shock absorber. So it reduces flex, but you're on a cushion of air riding down the highway. We're here
Truck Fest. Can you tell me what it is? This is the 1993 Shell Super Rigs Contest. This is a contest for guys in working trucks. It's guys that have just driven off the highway. They've still got loads on their trailers. They bring them in, they shine them up, they kind of compete with their buddies down the road. Of je nou op de Working Truck Show in Anaheim of de Super Rig in Oklahoma bent, er valt veel te zien en je ontmoet er interessante mensen. Neem bijvoorbeeld Joe Fryer. Hij zit al 40 jaar achter het stuur zonder brokken te maken en is gekozen tot chauffeur van het jaar 93. Joe, tell us something about your past behind the wheel. Well, I've been driving a truck in this country for 39 years, and I just accomplished winning the 1993 Kansas Driver of the Year, and I drove 4.5 million miles without an accident, and I've seen a lot of good equipment. I've seen a lot of changes in the years in the past, and I've seen a lot of things come that in the safety-wise features, and especially in the last 12 or 13 years, the companies have gone more for safety and comfort for the driver in the truck so he won't be fatigued out, and just seen a lot of changes and a lot of good trucking industries in the United States. Is it very important for you, the recognition you got through this prize? Or? Oh, yes. Yes, it is. It's quite an honor. I was chosen out of 81,000 drivers, and the way they do that is they pick a driver for each month. All these names are sent in, and the Kansas Motor Carrier Association, the state of Kansas, picks out 12 drivers, and that's a driver for each month. And then at the end of the year, they come around and pick the driver of the year out of these 12. And I was chosen out of the 81,000 drivers congratulations to win the award. What brand of type of truck have you used most? Peterbilts, Kenworth? And General Motors, GMCs mostly. And we've had whites, and we've had some KWs, and never any Pete's. We haven't had any Pete's, but Kenworths and white Freightliners. Je zou kunnen denken dat deze man het chassisnummer in het raam aan het graveren is. Niet dus. Het is een van de vele artiesten die je ramen van een kunstwerkje kunnen voorzien. Ze reizen van show naar show en met een eenvoudig graveermachientje toveren ze de mooiste voorstellingen op je raam. Niet alleen aan de buitenkant wordt veel aandacht besteed, ook van binnen zijn de wagens vaak ware paleisjes. Een andere groep artiesten behoort tot het poetsersgilde. Ook zij trekken in kleine groepjes van show naar show. You're doing this for a living, sir? Yes, I am. You go from show to show? Yes, sir. And you got a team, 3 or 4 people? 3 of us. 3 of us. You just follow the shows? Yes, sir. Well, it's a good living, isn't it? Yeah, sometimes. Sometimes weather permits. Well, the trucks look great. Good luck. All right, thank you. Op elke show tref je natuurlijk de onvermijdelijke barbecue. Lowboy is een echte liefhebber van de hamburger. Voor de promotie van zijn vrachtwagenrijschool heeft ook hij een vrachtwagentje meegebracht. Well, the 444 Cummins is no longer built. It was a specially designed high horsepower engine that the EPA said quit doing. It doesn't meet the smog standards in the state of California, so it's kind of hard to sell them. It's turboed. I understand it dyno's out of 600 horsepower? I believe so. It cruising speed of the truck somewhere around 105, top end about 130. It has a 156-inch sleeper. Yes. 156-inch sleeper. The wheelbase is 330 inches. The primary attraction of the truck is the gold plating. They went to extensive trouble to strip the truck down completely to the frame rails. Then the frame was actually wrapped in stainless steel.
and the truck was reassembled. All the underpart stuff as you've seen is chrome. The springs, engine's been chromed a lot extensively, and then all the external parts like your breathers and the mirrors and the mufflers and the stacks, and were all sent up to Chicago to be gold plated. The gold plating was very extensive. The cost of the truck has variance as far as what it's worth. It's insured through Lloyd's of London. The truck was built for show to promote the schools at the fairs and auto shows and different truck shows, and we've kind of hitched onto it now with our new television show to use it to promote that. What do you think about Lobo's truck? I think it's incredible. First prize? Nah, not while I'm around. Lobo, what do you think of Cliff's truck? Well thought out. Nice show truck. I don't think there's any truck show anymore that isn't political to a degree. Yeah. So who's going to put the money in the right spots and who's getting the right advertising? You got to remember, this show has a lot to do with color. They're producing a calendar. That's what it's all about. They're going to select as many different colored trucks as they can. And that's one of his uniquenesses. He coming here with a different color instead of all red. You look out there, 60% of the trucks on, they get a lot of red, and they don't want all red trucks in the calendar. So he's going to do well. Primarily because of this color scheme. Terwijl de heren nog wat doordiscussiëren, wordt er onverdroten verder gepoetst in de hoop een prijsje te winnen, of in ieder geval uitverkoren te worden om met de druk de kalender van Shell te mogen sieren. De eigenaar van deze truck met wel zeer erotische beschilderingen zou je van onbehoorlijke beïnvloeding van de jury kunnen betichten. Het zou hem echter niet helpen. Can you tell us something about this truck, sir? All right, this is 1960 model Kenworth. It has a 4-3 transmission. We use it to pull trailers around the Abilene, Texas area, out of Fort Worth and Dallas, and just locally. You're a Texas operator, owner-operator? Yes, sir. You got many trucks? Well, I buy and sell trucks, so I've got several trucks. You're in the We've business? got two that we like this truck here. One's a 78 and this is a 60. But this is a working truck? Yes. Still on the road? Oh, yes. The engine is a? 350 Cummins, and it's got a 4-3 transmission. It's a single axle now. We use it practically every day, 3 or 4 times a week at the very least. Well, we hope you win a prize. Okay, thank you very much. Thank you. I ain't headed out, Chuck. I ain't headed out. De jury heeft het er duidelijk moeilijk mee. De trucks doen nauwelijks voor elkaar onder. Jurylid Andrew Ryder legt uit hoe een en ander in zijn werk gaat. There are 5 different categories, and they're all exterior. We don't look inside at all. Basically, the 5 are appearance, which is just what you see from a distance, like not looking too close. So immediately, like what the colors are, anything that strikes you as being appealing. And design, and that takes in things like pinstriping or any special paintwork, just gives it a very nice effect. Detail of finish, that's when you get a lot closer up and you look at how much they've polished the chrome or basically prepared the truck for the judging. Originality, that's also to do with the design. Some trucks just are very different than other trucks, and that's why we give them a high mark if they have done something which is different than many other trucks. And finally is workmanship, and that's again in how well they've prepared the truck. If they have done a lot of work in etching or very fine work or just very good polishing. Vind je het een mooie auto? Ja, het is wel leuk. Netjes, het is wel een echte Amerikaanse auto. Merk je heb je voor zeg je op Engels een hood in Amerika. Maar in Engeland en Australië is het een bonnet. Ja? Ja. Dan heb je heel kleine raampjes om door te kijken. Niet als in Europa, als je een heel grote, noem je dat, een windshield. Ja? Ik weet niet waarom ze dit zo lang zo'n
Zo'n kleine raampjes gemaakt. Kleine voorruit, ja. Met die nieuwe. Oh, kijk. Nu over daar. Deze daar is 93 van 93. Die hebben nog heel kleine raampjes. It's interesting. While these two trucks, like Kenworth and Peterbilt, are two makes. They're both owned by the same company, Packard, who also owns Foden in the UK. They have had a very long history of having a nice premium truck. And people have tended to customize those trucks more than others. Now this is different. This is a Mack, but this is back when Mack was the big truck in the 1960s. Today Mack is a lot lower down. We've had very few Macks enter, and this is my fourth year I've done this contest, and we never get a lot of Macks. Mostly Kenworth and Peterbilt. Jenny, can you tell me anything about your truck? What's special about it? It's a 66 auto car, and they don't build them anymore. It's got a 13-speed, 411 rears, 22.5 rubber. And it's on the road 24 hours a day? 7 days a week, 365 days a year, except when I take vacations or go to truck shows. Tell me something about your truck. It's been restored? Been completely built. Built it from the ground up. Disassembled everything that was there. Put it all back together. Tell me something about when you found the truck. I think it was more like a plantation. Yeah, in northwest Arkansas, it had a tree growing in it. We got the tree out of it, loaded it up, and took it back to Florida. That's where we built the truck in Florida. It didn't have rears under it, and Lloyd Thurman, the man we bought it from, swapped for it. Built a fifth wheel pin on it, and we turned it around backwards and drag it back with 3 bunks on the back. There were a lot of comments made as we drove down the road. They got character, is that right? They got lots of character. That's why we like them. Anything that's got character, we like. They're not exactly new looking. They're not exactly new inside and out, but they got character, and you can't have a That's why he married truck. me. When you're on the road, do you get many comments of truck drivers, your colleagues? Do they tell you, hey, that's a nice truck, or not? Yeah, several every day. Every day. It's hard to go in a truck stop and get away without several people wanting to look inside and outside and asking several questions about it. Leuke mensen en mooie auto's. En de jury? Die wikte en beschikte. Helaas voor Chuck en Gina niet in hun voordeel. De juryleden hadden er 3 dagen voor nodig om de honderden vrachtwagens te keuren. Gelukkig voor de eigenaren was er intussen afleiding genoeg. Tijdens de shows komen vele duizenden mensen kijken naar al die fraai opgepoetste, beschilderde en vergroomde werkpaarden. Oud en nieuw, groot en klein, eenvoudig of juist druk beschilderd, er is voor elk wat wils.
Dan wordt het nu tijd om de winnaars van de Shell Super Rigs Beauty Contest 1993 aan u voor te stellen. The prize winners of the Shell Big Rig Show in Oklahoma City are Don, Diana, and Don. Don, you first, Don on the right. It's your truck, isn't it? Yes. And they're riding it or they're polishing it? Tell us, please. Riding it and polishing it. This truck is on the road every day? It has not been on the road every day for the last 3 months. We've been working on it, getting it ready for this show. It's a beautiful Mack truck. Thank you. Diane, you're pleased. I know that. Oh, yes, very. I'm ecstatic. And Don? I'll wipe his grin off next week. Well, we didn't give away the surprise, but we knew something. And that was worse for you the last couple of minutes before they announced the winner. Was that right, Diane? Oh, it was horrible when they went through our whole class and there was no more prize left in our class because we thought that Canadian truck would get best of show, so we were real disappointed when first place went and they didn't call us. And then when they called best of show, I couldn't stay in my seat. I couldn't get up to the stage either, but I couldn't stay in my seat. I was so excited. Don number one. I take it you own a trucking firm? Yes, I do. How many trucks do you have? 39. Is this also sort of an advertisement for the firm or not? Yes, it is an advertisement for the firm. Don number two. You drive with your wife, you're a team? Yeah. And how long have you been on the road together? About 6 years. And what's your normal rig? That's an 87 Western Star. He took 3rd place last year with it. Prize winner. Yeah. But you prefer this era? Oh, yes. I prefer this. You do. I wish you all the luck in the world and hope you win a lot of prizes. It's a beautiful truck. Thank you. Appreciate We appreciate it. Thank you all very much. We've had a great time with everyone. Thank you. Zij gingen met een fraaie beker en $1000 prijzengeld naar huis. En wij? Ook wij maakten ons op voor de 9.500 kilometer lange thuisreis. In Amerika mag dan alles groter zijn, maar wij wonen verder weg.